Even de Garmin Fenix 3 en de Garmin Vivo Active naast elkaar. De twee redelijk nieuwe devices met een heel verschillend doel. Dit is echt een multisport horloge voor het fietsen, hardlopen, zwemmen, hiken en wat dan nog meer. Hoogtemeter, temperatuur, alles kun je meten. Een groot scherm. De Vivo Active is nog veel meer dan de Fenix 3. Een day-activity tracker die dus echt de hele dag alles bijhoudt. De Vivo Active heeft touchscreen. En ik zal even het lampje aanzetten. Zo kun je het iets beter zien. En een day-activity tracker. Dat heeft de Fenix overigens ook. Laten we deze training maar heel eventjes weggooien. Je wilt het echt weggooien, ja. Dan gaan we eens even terug. Deze heeft dus geen touchscreen, de Fenix. Maar hier zie je eigenlijk dezelfde functie. Mijn doel. Eigenlijk zijn dit dezelfde beelden. Allebei het lampje aan. Dus je ziet wel een beetje hetzelfde, maar als je vergelijkt met de Pink, dan is de Vivo Active van heel stuk kleiner dan de Fenix. Maar dat maakt hem ook lekker licht en handzaam, want de Fenix 3 is wel echt enorm groot. Ik zal het op elkaar leggen en dan zie je het ook, het verschil. En vooral dit is heel opvallend. Want de Vivo Active is dus gewoon meer dan twee keer zo smal. Goed, ik ga meer uitgebreide tests doen van allebei. En ik zal de links onder deze video zetten. Maar nu heb je een eerste indruk van het verschil van deze twee nieuwe Garmin's. Ik ga ze allebei uitgebreid testen nog. Je hebt in ieder geval de eerste indruk. En je weet hoe ze er nu allebei uitzien in real life. Misschien nog even op de pols. Dan is de Fenix enorm groot. Ik heb een hele smalle pols overigens. En wat dat betreft ook dit een heel stuk subtieler op mijn pols. En is ook een heel stuk dunner. Zoals je ziet. Nou, ik zal onder de video dus allebei de link zetten van de complete uitgebreide testen ervan.